hele goede avond. Zelden zal de wereld in een tijdsbestek van 2 weken zo veranderd zijn als nu. Die onwaarschijnlijke oorlog in de Oekraïne stuurt de gasprijzen naar grote hoogte. Met lange files ook aan de benzinepomp als de prijs wat lager is. De tank is leeg, dus we gaan kijken of we hem vol kunnen gooien. En dan kijken we dat we nog een zonnige middag ervan kunnen maken. Ja, Europa wordt in crisis gesmeed. Dat voorspelde Jean Monnet al, de grondlegger van de Europese Unie. En dit is zo'n moment. De helenaar die Europa vorm moet geven in de crisistijd, die zit hier vandaag aan tafel. Frans Timmermans aan het stuur als het gaat om de energietransitie en de nieuwe rol ook van de boeren. En hij kent als geen ander het Rusland, waar hij 3 jaar werkte. Een speciale uitzending van Avondgast Europa met de vicevoorzitter van de Europese Commissie. Van harte welkom dus vanaf deze plek waar we zelf ook moeite hebben om de onwaarschijnlijke beelden uit de Oekraïne te kunnen plaatsen. Want nooit gedacht dat die realiteit nog een keer te zien zou zijn op Europees grondgebied. Maar het is ook wat het is en daarom hartstikke fijn voor wat perspectief met Frans Timmermans. Zo dadelijk praten we over uw werkbezoek deze dagen in Limburg. Maar eerst nog even naar de actualiteit van het moment. Juist omdat u natuurlijk 3 jaar in Rusland heeft gewerkt. U kent de Russen goed. Verbaast de ontwikkeling u ook, zoals we die gezien hebben de laatste weken? Ja, verbaast me wel. Niet dat Poetin een nieuw Russisch Rijk wil stichten. Dat wisten we al lang. Maar wel wat hij nu doet. Omdat hij had kunnen weten dat de Oekraïners veel beter getraind zijn dan 8 jaar geleden. Dat ze ook niet willen dat een ander de dienst uitmaakt in hun land. Dat ze dus voor hun vrijheid zouden knokken. Hij had dus kunnen weten in wat voor ellende hij zichzelf zou storten. En nu weten we ook, dit gaat hij verliezen. En dus ik denk niet dat er iemand was die voorspeld had dat hij dit zou doen. Ja. De onderhandelingen, de laatste gesprekken met Oekraïne en Rusland, die leveren niks op. Ziet u lichtpuntjes toch? Nou ja, kijk, de sancties die we hebben ingevoerd, die doen ontzettend veel pijn in Rusland. Nu al heel snel. Het land is bezig van zichzelf een internationale paria te maken. Gaat Noord-Korea zo achterna. Maar heel veel Russen zijn verknoopt met de rest van Europa en de rest van de wereld. Dus mijn hoop is dat de mensen om hem heen hem tot een correctie dwingen. Zelf zal hij nooit een stap terug doen, heeft hij nooit gedaan, zal hij nu ook niet doen. Niet uit zichzelf. Maar ik hoop dat anderen hem er wel toe zullen dwingen. Ja. U was zelf ook in Kiev in 2014, toen nog in de hoedanigheid eigenlijk van minister van Buitenlandse Zaken van Nederland. En toen zei u eigenlijk, ik las nog in het NRC Handelsblad, Oekraïne wordt de komende 30 jaar geen lid van de Europese Unie. Vindt u dat nog altijd? Ik denk dat het een proces om lid te worden van de Europese Unie, dat zien we nu met de landen waarmee we onderhandelen in de Balkan, is een razend ingewikkeld proces dat heel veel tijd neemt. Wat we wel veel sneller kunnen doen, is Oekraïne inbinden in allerlei ontwikkelingen in Europa. Bijvoorbeeld de energieverandering. We hebben, als we af willen van Russisch gas, zullen we alternatieven moeten hebben. Biogas is een van die alternatieven die we snel uit zullen moeten bouwen. Nou, Oekraïne is heel goed in staat om ook biogas te produceren. En dus kunnen we met Oekraïne dit soort strategische samenwerkingen opzetten in de komende jaren. En zou dat een rol kunnen spelen uiteindelijk in het compromis dat je zou kunnen zoeken? Nou, ik vind Oekraïne hoort bij ons. Dat wilde niet zeggen dat Oekraïne dan ook meteen lid wordt van de Europese Unie. Maar ze horen bij Europa. Waarom? Omdat ze zo duidelijk onze waarden delen. Sterker nog, zij zijn bezig te sterven voor onze waarden. En als je ziet met wat voor een heldenmoed vrouwen de straat op gaan om Russische soldaten die bewapend zijn te confronteren alleen met hun stem. Dan moet je die mensen ook het perspectief bieden dat zij met ons kunnen samenwerken aan een samenleving zoals zij hem willen hebben. Die heel sterk op de onze lijkt en niet op de Russische. Ja, maar vindt u dat perspectief dan? Als u zegt van goed, we kunnen ze eigenlijk niet direct een lidmaatschap bieden. Wellicht een traject, maar eerst eigenlijk concreet je moet ze niet voorspiegelen dat ze op hele korte termijn lid kunnen worden. Dat vind ik geen eerlijke voorstelling van zaken. Maar je kunt wel tegen ze zeggen, als we op deze terreinen steeds dichter bij elkaar komen, dan wordt het perspectief om ooit toe te treden tot de Europese Unie realistischer. Dus laten we eens kijken, wat kunnen we doen op energiegebied? Waterstof gaat een enorm belangrijke rol spelen in de toekomstige energievoorziening in Europa. Zij willen heel graag met ons samenwerken bij het maken van groene waterstof. Laten we dat nou eens verder ontwikkelen. De landbouw. Er is een ontzettend belangrijke landbouwgrootmacht met heel belangrijk productie voor de voedselvoorziening. Laten we op dat terrein intensiever met ze samenwerken.
Ja. De impact die het heeft, die zien we misschien wel het beste eigenlijk aan de reactie van de Oosterburen. Want we weten natuurlijk als heel ander hier hoe lang Duitsland heeft geleden onder dat schuldgevoel van de Tweede Wereldoorlog. Dat trauma van die jaren tussen 40 en 45. De terughoudendheid ook die er altijd is geweest qua defensie. En de woorden die er nu kwamen van Olaf Scholz, de Bundeskanselier in Duitsland. Wir erleben eine Zeitenwende. Und das bedeutet, die Welt danach ist nicht mehr dieselbe wie die Welt davor. Im Kern geht es um die Frage, ob Macht das Recht brechen darf, ob wir es Putin gestatten, die Uhren zurückzudrehen in die Zeit der Großmächte des 19. Jahrhunderts oder ob wir die Kraft aufbringen, Kriegstreibern wie Putin Grenzen zu setzen. Ja, onwaarschijnlijke woorden van Olaf Scholz en een staande ovatie ook in Duitsland. Meneer Timmermans, u kent natuurlijk ook die internationale constellatie. Hè? Kunnen we zeggen, een beetje zoals Scholz doet, dat 24 februari eigenlijk het 9/11 voor Europa is? Ja, ik vind het historische verhaal. Kijk, de geschiedenis herhaalt zich nooit, maar rijmt wel. Hè? Dus je hebt momenten in de geschiedenis die echt, zoals Scholz zegt, ons in een andere richting duwen. Dit is zo'n moment. Er is een Europa voor 24 februari en er is een Europa na 24 februari. En dat Europa wordt nooit meer zoals voor 24 februari. En daar moeten we consequenties uittrekken. We moeten dus onze verdediging beter op orde hebben. We moeten ook zien dat diegenen die onze waarden aanvallen, of het nou Russen zijn of anderen in onze eigen samenleving, meer weerwoord moeten krijgen. We moeten ook ervoor zorgen dat we als samenleving weerbaarder worden. Dat we meer doen voor mensen die het moeilijk hebben in onze samenleving. Dat zijn allemaal elementen van een reactie op de bedreiging, ook de ideologische bedreiging die vanuit Poetin gaat. Interessant is natuurlijk dat er juist in deze maand een burgertop was in Maastricht in het kader van de conferentie over de toekomst van Europa. En juist in Maastricht werd er gesproken over migratie en over het buitenlands beleid. De thema's die juist nu zo ontzettend actueel zijn, zo urgent ook. De aanbevelingen uit Maastricht die waren fors. Migratiebeleid bijvoorbeeld helemaal op de schop, zeiden de gewone mensen. En ze hadden ook nog een aanbeveling voor het buitenlands beleid, want dat veto, dat moest weg, zei Jos. Zeker waard geweest. Ik ben ook blij eigenlijk. Ja, dat kwam in onze sessies ook steeds voorbij. Je kunt in elk voorstel wel gaan praten over unanimiteit of meerderheid. Stemmen in de EU, hè, waar nu nog sprake is van een unanimiteitsprincipe. Ja, dan zou elk voorstel heel makkelijk van tafel geveegd kunnen worden. Ja, en die aanbevelingen uit Maastricht die gaan naar Straatsburg, daar wordt erover gesproken. Hebben een beetje de wind in de zeilen, die 200 mensen die daar ineens van die hele rare dingen vertelden. Ja, want we zullen toch daadkrachtig moeten zijn in het buitenlands beleid. En daarvoor moet dat veto ook van tafel. Maar vooral het migratiebeleid. Hè. U herinnert zich, in 2015 en 2016 konden we niet tot een echt Europees beleid komen, omdat een aantal landen dat weigerden. Dat zijn nu toevallig wel de landen die op dit moment zelf een beroep doen op solidariteit van anderen, omdat zij overspoeld worden. Ja, maar die worden nu heel ruimhartig, Polen en Hongarije, vluchtelingen opvangen. Maar die kunnen dat ook niet alleen, die zullen ook een beroep op ons allemaal doen. En ik vind het dus heel belangrijk dat we nu aan de Polen, de Hongaren, de Tsjechen laten zien, wij laten jullie niet stikken, wij doen dit samen. En dat zal dan ook de Polen en de Hongaren en de Tsjechen meer in een stemming krijgen van oké, dan moeten we ook een Europees asielbeleid, een Europees asiel- en migratiebeleid maken. Dus dit is wel het moment om deze crisis eerst te boven te komen en dan vervolgens gezamenlijk een asiel- en migratiebeleid te maken. Ja, en de aanbeveling in Maastricht was, van die mensen die we net zagen, van Dublin, die akkoorden, allemaal goed en aardig, maar het blijft een beetje shoppen tussen de lidstaten. De ene heeft die criteria, die ander kijkt er zo tegenaan. Dat moet eigenlijk uniform, dat moet Europees. Absoluut. Kijken we, ziet u dat als richting? Absoluut, dat is echt de richting die we in moeten gaan. En dat zien we nu ook, want miljoenen Oekraïners zullen een veilig heenkomen zoeken. Als bij de buren het huis wordt plat gebombardeerd, dan zeg je niet tegen de buren, ga maar weg. Dan zeg je, oké, kom maar bij ons, wij zorgen dat jullie veilig worden opgevangen. Nou, dat gebeurt nu. Dat moeten we gebruiken om dat structureel af te spreken met elkaar, dat geen enkele lidstaat hier alleen wordt gelaten. De basis natuurlijk voor die afspraken, zowel wat betreft het migratiebeleid als ook het buitenlands beleid, werd gelegd in het verdrag van Maastricht. Bestond in februari 30 jaar en daar hadden we hier bij L1 veel aandacht voor. Onder andere met de Portugese premier, die toen nog de baas was in het Maastrichtse gouvernement. En die vertelde,
eigenlijk die val van de muur in Berlijn in 1989, die is heel belangrijk geweest voor die lange weg richting Maastricht. Cavaco Silva. Sabe, a partir da queda do Muro de Berlim, a pressão sobre os chefes do governo para apoiarem o fortalecimento da integração europeia foi muito grande. Foi muito grande. Um tratado que é um marco na história europeia e na história mundial. Ja, Cavaco Silva dus. En ik laat het even zien, meneer Timmermans, omdat we weten natuurlijk in 1989, u vlak daarna trouwens ging naar Rusland. Hè? Ja. 1989 was die val van de Berlijnse muur en toen zaten er een aantal KGB-agenten in Dresden die ook omsingeld werden. Die belden eigenlijk eerst naar de Duitse politie, naar de Duitse burgemeester, die kregen daar geen gehoor. Belden naar de Stasi, daar kregen ze ook geen gehoor. Trokken in Moskou aan de bel en ook daar eigenlijk was het antwoord, jullie zijn op jezelf aangewezen. Eén van die KGB-agenten was Poetin. Kunnen we zeggen dat eigenlijk die basis, de wortel van dat verdrag van Maastricht een beetje dezelfde is eigenlijk als de ontwikkelingen die we nu zien? Nou ja, heeft altijd al te maken met de instorting van de Sovjet-Unie en de val van de Berlijnse muur. Dus in die zin zijn het dezelfde fenomenen. Het verdrag van Maastricht zou nooit tot stand zijn gekomen zonder de vereniging van Duitsland en de val van de muur. Want toen zagen we dat we stappen in de richting van integratie moesten nemen om die enorme verandering die toen op ons afkwam ook te kunnen verteren. Veel mensen dachten dat kunnen we niet en er komen oorlogen in Centraal-Europa. Dat hebben we allemaal kunnen voorkomen. Balkan niet, helaas. Daar kwamen bloedige oorlogen. Maar in Centraal-Europa, waar ook heel veel spanningen waren met minderheden, et cetera, is het allemaal netjes opgelost. Dankzij het verdrag van Maastricht en de Europese integratie en de integratie in de NAVO natuurlijk. Maar voor hem was dat een verlies. Voor iedereen was de val van de muur een overwinning, behalve voor de Russen. Voor hen was het een verlies. En zeker als je in de veiligheidsdiensten werkte, was het net alsof je een rijk kwijtraakte. Net zo goed als andere Europese rijken toen zij hun koloniale rijk kwijtraakten. Ook in een soort van zwarte stemming terechtkwamen. Ja, maar hij beleeft het natuurlijk persoonlijk nog. Het is geen abstract idee van we raken een rijk kwijt, maar hij zat gewoon fysiek bijna ja, en zij zaten natuurlijk, ze hadden enorm veel privileges. De KGB-mensen, dus ze zaten met zilveren lepels en alles. Hij had een heel luxe leven en dat viel in één keer weg. Want toen ik hem voor het eerst ontmoette, was hij plaatsvervangend burgemeester van Petersburg. Dat is 2 jaar later, in 1991. Toen moest ik regelmatig zaken met hem doen. En toen was hij echt aan het sabbelen van hoe kom ik aan mijn inkomen, hoe kom ik aan een auto. Net als alle Russen in die jaren. Het waren echt vreselijk moeilijke jaren voor Rusland en voor de Russen. En ja, daar zat natuurlijk bij hem enorm veel rancune. Ze hebben ons alles afgepakt. En hij heeft zich laten inspireren door een Russische filosoof Ivan Iljin, die altijd over een groot Russisch Rijk, een groot Russisch-orthodox Rijk heeft geschreven. En hij is daar steeds meer in gaan geloven. En ik denk dat hij nu probeert, nu hij 69 is en misschien niet zo heel veel tijd meer heeft, om dat alsnog tot stand te brengen. Maar hij zal falen. Ja. Het is natuurlijk ook een moment dat die buitenlandse ontwikkelingen raken aan de energietransitie. Ja, want we weten natuurlijk wat er gebeurt aan de pompen en de problemen die er zijn met de levering van het gas. U bent deze dagen op werkbezoek in Limburg. Zijn er nu projecten hier waar u zegt van ja, die kunnen we heel goed in die context zien en plaatsen? Ja, kijk, de beste besparing op je energierekening is door geen energie te gebruiken. Dus hoe sneller we woningen voorzien van zonnedaken, hoe sneller we woningen beter isoleren, warmtepompen erin zetten, des te sneller wordt de energierekening lager van de mensen. Want op dit moment is het onbetaalbaar aan het worden. En met name de mensen met een smalle beurs, die wonen vaak ook nog eens een keer in de woningen die het meeste energie verspillen. Dus als ik nou naar een project ga en Kerkrade om te kijken hoe je dat doet, dan is dat een enorme directe bijdrage aan het ons onafhankelijk maken van dat Russische gas. We importeren jaarlijks zo'n 150 miljoen kubieke meter Russisch gas. Dat willen wij tot het einde van het jaar met 2/3 verminderen. Nou, daar moet je heel veel maatregelen voor nemen. Maar de beste maatregel, de snelste maatregel is minder energie verbruiken. Dus als de mensen bijvoorbeeld hun thermostaat 1 graadje lager zetten in Europa, dan besparen we al 10 miljard kuub gas. Ja. Waar bent u op visite nu deze dagen hier in Limburg van u zegt van ja, dat zijn echt mooie initiatieven
waar we een hoop van kunnen leren. Nou, ik ben net geweest bij Helix. Dat is een bedrijf hier in Maastricht. Dat maakt van oude visnetten en oud landbouwplastic maken ze nieuwe kabels, nieuw plastic. Dat is een manier van recyclen. Want als je dat doet, dan hoef je geen nieuwe plastics te maken. Dat wil zeggen, daar heb je dus ook geen olie of gas bij nodig. Bespaar je ook weer. En bovendien, je haalt de rotzooi uit zee. Je haalt de rotzooi van het land die anders verbrand wordt of daar blijft liggen of daar blijft drijven. Dus dat is echt een prachtig initiatief, dat bedrijf Helix. Een Limburgs initiatief dat een bijdrage kan leveren aan wat wij noemen de circulaire economie. Dus een economie die draait zonder dat je steeds nieuwe grondstoffen eraan toe moet voegen. Ja. We praten vaak over dit soort onderwerpen in Brussel, in het Europees Parlement. Deden we ook in november. Toen ging het onder andere ook over die energietransitie, want er waren van allerlei plannen. Bijvoorbeeld de opdracht van de provincie Limburg om eens te kijken of een modulaire kernreactor in Sittard-Geleen een optie zou kunnen zijn. Esther de Lange, die zei dat toen ook en die zei daar toen het volgende over. Nou, ik denk dat we het ons niet kunnen veroorloven om een heleboel technieken bij voorbaat uit te sluiten. Dus dat er naar kernenergie gekeken wordt. Ik heb daar wel een belangrijke voorwaarde bij, maar dat er naar kernenergie gekeken wordt, dat begrijp ik. Maar dat je dus kijkt naar ook kleine kerncentrales, het liefst in een netwerk in Europa, dat lijkt me wel. Want uiteindelijk is het een enorme ambitie. En het alternatief is dat we afhankelijk zijn van Russisch gas. Nou, je hebt gezien wat er gebeurt. Duitsland heeft tijdelijk gezegd, voorlopig gaan wij geen toestemming geven voor gas door Nord Stream 2. De prijs gaat met 25% omhoog. Dus we moeten ook niet naïef zijn als Europa. Ik produceer liever zelf. Duurzaam. Als kernenergie daarbij hoort, hoort kernenergie daarbij. Maar ik wil die afhankelijkheid vermijden. Ja, en die discussie is ineens veel urgenter geworden omdat dat gas wegvalt. Hoe kijkt u nu aan tegen de woorden van mevrouw De Lange? Nou, ik hoop dat iedereen heel rationeel met dit vraagstuk omgaat. Want de beste manier om snel vervangers te vinden voor dat Russisch gas is biogas veel sneller en veel meer produceren. En heel snel omschakelen naar duurzame energie. Dat gaat snel. Naar zonnepanelen, naar windturbines op zee. Dat is de snelste manier. Kijk, een kerncentrale, dat is ongelooflijk duur. En het duurt 20 jaar voordat er recht stroom uitkomt. Dus dan kan je wel zeggen dat is een vervanging voor het Russisch gas. Maar niet nu. Ja, dat duurt ontzettend lang. Je zou kunnen zeggen, Duitsland, die 3 die jullie sluiten aan het eind van het jaar, hou ze nog even open, want het is hard nodig. De minister die erover gaat in Duitsland, Habeck, die heeft gezegd, er zijn geen taboes meer. Dus Duitsland zal dat soort zaken echt wel overwegen. Duitsland gaat ook 2 LNG-terminals bouwen om ook LNG van de rest van de wereld binnen te halen. Dus natuurlijk zijn we allemaal gedwongen om te reageren op deze crisis. We willen niet... Kijk, het punt is, je kan wel zeggen, het gaat om de industrie, die heeft energie nodig. Maar het gaat om de samenleving. Als wij geen energie zouden hebben, dan ontwrichten we onze samenleving. Staan we zwakker tegenover Poetin. Dus je moet altijd die balans vinden met voldoende energie en tegelijkertijd zo snel mogelijk afbouwen de import van Russische energie. En kerncentrales kunnen een onderdeel zijn van de lange termijn oplossing. Maar kerncentrales gaan ons niet helpen nu op de korte termijn van het Russisch gas af te komen. Nee, maar als Duitsland die kerncentrales die ze net hebben gesloten zouden openen, zijn we toch wel een stapje verder. Dan is Duitsland een stapje verder. Alleen de vraag is of dat technisch kan, want een kerncentrale is niet iets wat je met een knopje aan en uit zet. Maar nogmaals, de Duitse regering zegt er zijn geen taboes, dus zij zullen verschillende dingen overwegen, inclusief trouwens ook kolencentrales nog openhouden. Ja, Nederland ook, hè? Begreep ik. Ja. Maar het interessante is wel, u zegt biogas en dan denk ik aan een film van Marijn Poels, Limburgse filmmaker. Die maakte daar een mooi document over een paar jaar geleden. Over inderdaad die transitie in Duitsland van klimaat naar verduurzaming van de landbouw. Naar ook wel het opofferen natuurlijk van productiecapaciteit van de boeren. Was ist noch schön am Bauer sein? Ja, wenn die so weitermachen, werden wir hier noch Tierhaltung haben. Sonst anders geht es nicht. Und darum sind die Kartoffeln einfach ausgestorben bei uns. Dann geht alles kaputt. Und plötzlich war Biogas extrem attraktiv für die Landwirte. Ja, inderdaad. De film van Marijn Poels is nu gewoon trouwens ook terug te zien op YouTube. Maar de vraag is dan van goed, als we inderdaad heel veel capaciteit van de landbouw opofferen voor bijvoorbeeld dat biogas, krijgen we dan een probleem in het produceren van het voedsel. Zeker nu het besef komt van ja, we moeten misschien ook ons eigen graan toch produceren. Ja, maar we moeten het natuurlijk slim doen. Hè? We moeten het slim doen. En dat kan ook. In onze plannen is het uitbouwen van biogas gaat niet ten koste van de voedselvoorziening. En we moeten er ook voor zorgen dat wat in het verleden wel eens gebeurd is, dat het wel
verdrong, dat we dat voorkomen. Dat kan ook. In de eerste plaats moet je natuurlijk wat restafval is nu gebruiken voor biogas. En daarna moet je kijken naar welke gewassen je kunt verbouwen zonder dat het de noodzaak van andere gewassen verdringt. Dus dat kunnen we echt wel doen. Zeker als we dat op termijn ook kunnen doen met onze buren zoals Oekraïne, die een enorm areaal hebben en die een fantastische zwarte aarde hebben waar je ontzettend makkelijk gewassen op kunt telen. Dus natuurlijk houden we dat in de gaten. Maar ja, kijk, als je soeverein wil zijn op je energievoorziening, dan zul je moeten kijken naar energie die je zelf kunt produceren. Gas is bijna op, olie hebben we niet, dus wat kunnen we zelf produceren? Zonne-energie, windenergie, je hebt ook geothermiek, dat kun je ook gebruiken. En daarnaast is het geteelde energie, biogas, biomethaan. En daar zullen we toch op ons moeten richten, want het gaat nu ook om onze veiligheid. Ja. Heeft nu eigenlijk dat besef van goed, we zijn ook voor ons voedsel voor een groot deel afhankelijk van bijvoorbeeld Oekraïne, Rusland, die grote stijging in de graanprijs die er op dit moment is. Heeft dat nog implicaties dadelijk voor uw plannen over de verduurzaming van de landbouw, die farm-to-fork-strategie? Nou, wat je ziet is, maar dat zie ik ook bij de klimaatplannen, de mensen die er altijd al tegen waren, die proberen dit nu te gebruiken als argument, stop daarmee, want we hebben een crisis. Maar ik denk dat we juist moeten versnellen vanwege de crisis en niet moeten stoppen. Overigens, om heel duidelijk te zijn, de voedselvoorziening in Europa komt op geen enkele manier in gevaar, want we exporteren nog heel veel voedsel op dit moment. Waar wel de voedselvoorziening in gevaar komt, is in landen die sterk afhankelijk zijn van Oekraïens en Russisch graan, zoals Egypte en anderen. Daar maak ik me wel heel veel zorgen over. Maar voor ons, Europeanen, niet. En de hoge prijs heeft te maken inderdaad met minder oogsten, maar heeft ook te maken met de hele hoge energieprijzen. Want de landbouw heeft behoefte aan kunstmest en kunstmest wordt gemaakt met gas. Ja. We sluiten dit deel voor even af, want ik weet dat u vanavond gaat naar Café Pelt in Heerlen. Toch altijd stamkroeg geweest en altijd gebleven. Daar is bijvoorbeeld op zondag heel vaak een Noordermes, coronatijd even niet. Maar wel een prachtig fenomeen om samen te komen, te praten en daar een beetje te kletsen, zoals vroeger gebeurde na de kerk. Nu heeft Heerlen het afgelopen jaar eigenlijk 2 echt grote iconen van de stad verloren. Hard een beetje uit Heerlen gerukt wel, met Lex Nelissen en Wiel Verhezen. Hoe is dat voor u dadelijk aan de take in Pelt zonder die mannen? Ja, ik vind dat wel zwaar, moet ik zeggen. Het is toch wel lijkt wel of er een tijdperk wordt afgesloten. Ik hoorde trouwens van mijn dochter, die ook regelmatig in Heerlen woont en die ook regelmatig bij Pelt is, dat Frits Pelt ook denkt aan pensioen. Ja, klopt. Dus dan is helemaal, staat helemaal mijn wereld op zijn kop, zal ik maar zeggen. Ik weet nog dat Frits het café begonnen is en vanaf het begin ben ik er vaste gast. Ja, en vooral Lex Nelissen met zijn de nachtburgemeester van Heerlen, met zijn manier om dingen onder woorden te brengen die alle Heerlenaren in het hart raakte. Met zijn stem gaf ook, zeg maar, het rauwe van zijn stem was het rauwe van Heerlen, maar ook de melancholie van Heerlen. Dus ja, ik mis Lex echt heel erg. Wiel, daar heb ik middagen lang over wielrennen. Hij zat vol met anekdotes van alles wat hij al had meegemaakt. En wat misschien niet alle Limburgers weten, hij is echt niveau Jean Nelissen. Jean en Wiel samen, dat zijn wielericonen. Dat zijn wielericonen en ja, we zullen ze alle twee als Heerlenaren heel erg missen. Ja. Insgelijks, kan ik alleen maar beamen. Ik ga een laatste puntje vragen, want ik weet toevallig uit uw militaire dienst heeft u heel goed Russisch geleerd, ook nog een tolk-vertaler-diploma van gekregen. Heeft u nog een boodschap in het Russisch, juist in deze tijd waarvan u denkt van ja, misschien is het wel belangrijk om mensen rechtstreeks aan te spreken? Ja, ik kom niet verder op dit moment dan Niet Vojny, wat geen oorlog is, en Slava Oekraïne. Gaan we het daarbij houden. Frans Timmermans, heel veel succes. Hartstikke dank voor uw komst. Alle steun in deze moeilijke tijden. En veel plezier natuurlijk op de werkbezoek, want dat hoort er ook een beetje bij, zeker in dit zonnetje. Ik bedank u voor het kijken. Deze avondgasten, de speciale van Avondgasten Europa. Volgende week zijn we er weer. Eigenlijk de dag na de gemeenteraadsverkiezingen. Daar zitten we in Brussel en dan kijken we naar de impact van die gemeenteraadsverkiezingen op de krachtsverhouding en de machtsverhoudingen in de bredere politiek. En we kijken van ja, wat heeft die gemeente nu in Europa en waar zijn eventueel interessante projecten en fondsen te vinden. Volgende week dus vanuit Brussel. Hele fijne avond. Dag.